Het wetter stiert tot ongeveer deze hichte. Ja, dat is gewoon hegen dan de pompen. Na een lietse wieken is zwembad De Wettersteens in Burgum weer iepen. Beziekers kunnen zo'n vreet het bad weer in. En dat is rap, sjoen alle wetterskeer van de zwieren ruimbuien verliezen wieken. Nou, ik heb ze correct even een beetje onwezen hoe hoog het wetter stiert. Rekening maar ongeveer onder het hele gebouw. Dus ik heb kroeproemtes tot ongeveer een hele meter. Dus dat weer behoorlijk volle wetter. En als het terug te komen op de tiert en we gaan een melding kregen en 8 minuten later toen mijn collega hier aankwam, toen weer ik al dat punt bereikt. Dus eigenlijk van 12 centimeter naar een hele meter onder het hele gebouw zit binnen een mumpeltier zit vol. De schrik ziet er wel even in bij het personeel. Maar achteraf besjongen valt het daarmee de skeer. De circulatiepomp had onder wetter stoen. Dan hebben we het oorapparatuur had onder wetter stoen. Maar na een nacht in een oven hadden ze de pomp droegen. Toen hadden ze alles nog een keer trommeten, naar je lagers eromheen die. En ze konden gelukkig en die letter alweer teruggeplaatst worden. Na een paar dagen wie alles weer onder controle. Het wie een uitzonderlijke situatie. Maar als het weer gebeurt, binnen er extra maatregels troffen. We gaan een aantal pompen hebben we wat heugedeel zet. En wij zijn er ook bezig om uit te zieken als wij die circulatiepomp en ik wetter tegen kunnen meidje. En ja, als er weer helemaal vol wetter komt te staan, dat ze dat zien kunnen. En misschien dat we daar nog iets op kunnen bedenken. Maar we zijn zelf gewoon uitzieken, maar ik in gesprek met bedrijven om dit in de toekomst voor te wijzen. Het belangrijkste is dat de meesten nou weer genieten kunnen van het zwembad. We hebben een poos dicht geweest en recreatief zwemmen mocht even net. En dan ben je eindelijk weer hier en dan word je direct van genieten. De meesten zijn blij dat we weer hier binnen. Dus dan moet ik hier blijven.